Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joert eigenlijk maar met 2 thema's. Dat is De Jouwer, 8501 Indie. En we gaan Esther de Jong nog even te gast. We gaan een nieuwe album. Maar vanaf we verder beginnen met het muzikale feestje in deze aflevering van Noorderwien, graag je omdenken van Marius de Boer. Helaas moesten we van een week afskiën van hem nemen. Hij waart maar 62 jaar. Hij kwam goed uit zijn periode als jonger van Rebellië. Maar ik in zijn lettere periode als muzikant hebben we hem altijd volgen. En ik een podium bij. Maar ik kwam ook nog als platenbaas. Waar het zijn plaat net uitbracht bij Marista Records. Het wie een aardig mees, een creatief mees. En we gaan hem absoluut missen. Marius de Boer. Hij was dus maar 62 jaar. En dit wie hem, een Peri Verlien, in de Noorderwien studio. Lang is het lied dat ik hier naast je stier. Op ditzelfde land dat toen hast heilig voor u zwier. Wat wie had wist, ik weet het best. Ik zucht weer om, maar draai me gauw weer om. Maar ik geloof niet dat de zinnen Joert nog schiet. Marius de Boer, hij mocht helaas maar 62 jaar worden. En dit wie hem een Peri Verlien in deze studio bij Noorderwien dus live te spelen. We zullen hem nog lang in gedachten horen. En het gaat natuurlijk bij Marius om muziek. Leven dat dan eigenlijk vieren. Joert zeker met 3 fantastische bands. Ik zei toen het begin van het programma al even. Dus dit Joert wat centraal, namelijk De Jouwer. En De Jouwer levert dus al heel lang, echt heel lang, fantastische bands. 3 ervan hebben we Joert in de studio. Dat is alles te krijgen met een prijs. Een Peri Verlien weer de Frieske Popprijs van 8501 Indie. Ja, is het een organisatie? Is het een club, een vereniging? Bert Steemans, is het? Dus wat is 8501 Indie eigenlijk? Ja, daar ben wij nog net helemaal achter. Maar wel een prijs krijgen. Ja, klopt. Ja, de dekmantel wil ik wel eens zijn. Dat we er vaak op uit binnen. De ultieme smoes om te spelen. Ja, dat zeker. Hey, maar ik ging toch even een stapje weer waarom naar Marius. Want dat toch ik even, dat momentje pak ik even. Marius het ik voor u's in de tijd van Peel, en dan praten we 30 jaar in, en van Sippe Sibble een heel soort betekent. En die zal mist worden, die man. Wil ik toch even zijn, hè? En dan gaan we gewoon hoe, wat ben je hem nou? Nou, in eerste instantie, Willem, ben wij een groep kameraden die graag muziek maken. Wij zijn een groep kameraden, muzikanten die graag mooie dingen organiseren willen. Vooral in en rondom uw mooie plakje De Jouwer. En dat doen we nou al een jaar als, nou, de Shock Marty altijd even nog een 6 Marty, zo'n 8, wij worden 8, hoor ik net. Dus dat is de kern, muziekmaatje en een mooie dingmaatje. En genieten van elkaar. En dat is, dat moet ik gebeuren, hè. Ja. Nou, geef even de mond aan, want hoe zit het eigenlijk? Wim, dat ik het idee toen je hem 8 jaar alleen bij elkaar kwam? Of is het op een hele andere manier ontstaan? Nou ja, het begon toen we onze vorige oefenruimte kwijtraakten. Dat begon de ellende mee. Kijk, we hebben een soort crisissituatie dus. Ja, precies, dus we moesten op zoek naar iets anders. Dus toen hebben we dus onze nieuwe stek gevonden, 8501 Indie. Wat hartstikke mooi was. Het beste idee wat we ooit hebben gehad. Ja. En nu zitten we daar dus al 8 jaar. En dat vind ik heel knap van onszelf. Ja. Weet een mooie erkenning dat we de Frieske Popprijs gewonnen. Ja, dat vond ik hartstikke leuk. Ja. Had ik niet verwacht. Is het nog steeds dezelfde club? Of komt er nog wat jongen aan waar ze al ver stonden? We hebben wat her en der wat jonge bands die ook al bij ons aansluiten en zo. Ja. Dus dat is, en dat moet ik wel, want hij is allemaal 40 plus. Ja. Het kan nog erger, hè? Dan ben ik sommigen met 50 plus. Ja, oké. Ja, dat is pas nou echt dramatisch. Maar het viel als een soort vertrouwde om jou. Gewoon je lekker met je allen spelen kennen. Elkaar ontsteken. Maar er ontstaat vaak weer al hier gearworking en een orenbands. Ik ben kruisbestuivingen over en weer. Mensen die met elkaar spelen. Bands die ontstaan. Terug dingen die wij organiseren. Jonge aanwas, jonge mensen. Samenwerken met een toonhuis. Met een muziekschool. Dat soort dingen. Fantastisch om te zien. Ja. Inderdaad, wat Marie ik zei, we rennen al in de 50. Het is mooi om te zien dat er jonge aanwas is. Ja, nee, generaties, maar er komen. Ja. En die enthousiast binnen. Ja. En ik verschrikkelijk goed spelen kennen. Ja. Fantastisch. Ja, de burger weer moord. Goed, ik geef even naar bed, want je kan aan voor je optreden. Yes. Nou komt even dat lekker verwarrende weer, want je begint wat van Girls on Top doen. Ja. En daarna kan Brückenbauer en dat er Ron een beetje in elkaar oer. En dat had alles met elkaar te krijgen, maar bij 12 aparte bands, hoe zit ik het zo goed? Dat zijn zo prima. Het is wij winnen vroeger Girls on Top. Letter binnen we Brückenbauer. Hoe kan dat eigenlijk? Spontaan? Of je moet wat oors doen?
Hij stopte ermee. En toen dachten we, ja, wat gaan we nou gewoon op hetzelfde voet verder? Nee, dan doen we even gewoon een hele nieuwe invalshoek. Even een reset. Ja, en muziek werd ik oors. Het moest wat economischer alweer. En, dus dat werd een orenband. Dus ik een oren namen. Bruggenbouwer, Nederlandstalig. Ja, al een paar hier. Ja. En, Waarom ben je daar op een gegeven moment naar Tagië? nou, dat het wel wat ik krijgen mij. Waarom net, wist je wel? Mosken, door Ronald en ik nog. Nou, dat is Fries. Nou, dan hebben we het Engels hoorn, het Fries hoorn. Ik denk van, wat hebben we dan nog net hoorn? Hé, wat in het Hollands. En dat pakt heel erg leuk uit. We zijn mijn plaat bezig. En die geeft jetten mannen van tegen de 50 die jou wel even gaan zeggen hoe het moet. En het leidt dichter bij, vooral qua teksten, volle dichter bij de persoon. En daar ben wij nou. Erg leuk. Nog steeds dezelfde lol in het muziekmeid? Ja, man. Ja, absoluut. En ik hoop dat dat nog heel lang trogeert. Met te gekke mensen, te gekke bands en een te gekke 8-4 miljoen in die. Yep, dan heeft het helemaal in de gaten, Willem. Ja, zeker. Top. Ik ben blij dat ik ze ga. Nou ja, dan hak ze beiden in de studio. Ja, 2 klappen, 1 vlieg. Bruggenbouwer en Girls on Top live in Noorderwien. Yeah, baby! En fluister in mijn oor. Vertel mij eens, hoe sta jij er nou? Voortel jij wel al je zegens? Of val je van de drup weer in de regen en door? Altijd door. Vertel eens even, is het leven wat je ervan hebt verwacht? Wat heeft het jou gegeven en wat heeft het
alcohol and broken hearts, they guarantee a makeup night. Sorry, I have to go. Sorry, I told you so. Sorry, I have to go. Sorry, I told you so. Babe, I told you. Once again, I'm laying in your bed. Despite of all goodbyes that we've said, I get up and I feel some remorse. But wasn't it you who broke my heart just days before I said I needed you? Sorry, I have to go. Sorry, I told you so. Sorry, I have to go. Sorry, I told you so. Oh, that hatter, she had problems with the weather. When she was itching, she most probably will leather. Today I met her, I eventually felt better. The second instance, there was chance that I could grab her. Do you know? Do you feel? Well, I feel sadder now that we have been together.
Ja, fantastische band. Brückenbauer. Ja, oldschool kid haast nemen, want ze bestaan al een hele tijd. Wel helemaal te gek om ze weer eens even in de studio te hebben. Zeker met deze deze aflevering, deze Noorderwien. Voor Slijn in het teken van de Jouwer. Nou, heel. Want er komt uiteindelijk nog een oorverhaal. Maar voor het grootste part hebben we het oer 8501 Indie. En een van de bands die daar een beetje bij heeft, tussen post, Tim, kijk hoe ze te definiëren wordt, is de band Waterveld. Zeg ik het zo goed? Ja, Waterveld, goed zo. Ja. Hoe ben je op die naam gekomen eigenlijk? Dat is een heel lang verhaal, maar in het kwad. Jos, zijn dochter, wie vroeger zich wetter op het veld lezen. En dat vond Jos een romantische gedachte. En die drukte dat erheen. Dus wij hebben dat voor lief genomen. Ja. Wat zegt? Het weer geen grasveld, dat weer een waterveld. Ja, dus dat weer, ja. Stel even de band voor. Ja, hallo, ik ben Waterveld dus. Ronnie Halma op bas, Marty de Vries op gitaar, George van Heijden, mij meuk en Martin Halma op drums en Ron Hoijsma op toetsprakken. Ja, en du bent Johan. En ik ben Johan, hoi. Ja, mooiste best. Dank je. Hey, wat is dit voor groep? En dat klinkt een beetje als een flauwe vraag, zo bedoel ik hem net. Maar je improviseren een proto, je mag soms langer noemen, er komt er weer wat oors uit. Maar je boat je eigenlijk met de muziek, had ik het idee. Maar hoe show je hem dat zelf? Ja, het is, dit is een soort themaatje. Iemand begint met een themaatje en het was wat ziekje. Hebben we hier nou een paar thema's wel wat uitsprutsen. Maar het is vaak gewoon een avontuur. Eigen ticht en zijn werd hinnegierd. Ja. En dat is, het is steeds een plezier, wist je wel. Dus als wat in en iemand oorspeelt wat en antispeerst op. En dan werden de nummers nog groter dan ze hier betacht eigenlijk. Dus. Ja, want leidt er wel eens wat vast of binnen dat puur de opnames? En dan ga je hem bij terug? Ja, wat zegt? Er liggen wel dingen vast, ja. Er worden akkoordenschema's afgesproken, maar dat is ook eigenlijk de bare minimum. En vanaf dat punt dan zien we eigenlijk meestal wel. Dus er zit een zeer hoge improvisatiefactor in onze muziek. Ja. Dus wat dat betreft zou je het ook wat jazz kunnen noemen. Ja, jazz, je kan alle kanten op, hè? Ja. Maar het is een beetje rocky, wat psychedelisch. Ja, het is van alles wat. Een beetje akoestisch zelfs. Nou, het is dan wel mooi. Ja. Maar zo bijna de akoestische sfeer, hè? Ja, precies. Nou ja, je pleit het net helemaal vol. Wij spelen nog een festival van Toss Great World, hè, van jaren terug. We hebben toen ingespeeld, maar deze bezetting bijna. Dus dat heb ik ook wel mooi. Dat is wel leuk. Dus dat thema zie je een beetje stijlen. En dat is leuk om daarop terug te borduren. Zeg maar. In dit type zo'n band lekker voor in het oefenhok? Of treed je met een pro op? Nou, we hebben wel ambities, zeker. Hè. We hebben op een showtje staan. Op Inside Out Festival in Jouden gaan we spelen. En dat pakken we uit. Dus Sontje Juni. Ja. Goed in agenda. Hij zit er alleen in, wat met de speel je natuurlijk. Dus. Hoe gaat het met 8501? Het vreek je iedereen even, want je had daar, hoe maak ik het neer? Het is een soort van organisatie, maar een vers plak daar op een Jouwer. Al je independent music, om het dan maar eens even nu te drukken. Daar heb ik een prachtige prijs voor kregen, net heel lang verleden, de Friese Popprijs. Dat klinkt nog steeds goed? Ja, het gaat zeker goed. Ja, we hebben fantastische ruimte, een studiootje erbij, oefenruimtes, en die verhuren we. En we hebben studio verhuren we, speeltjes verhuren we. Dus oefenen 4 of 5 bands, denk ik. En het is elke sneur sowieso muziekmaatje, wijzes, muziekmaatje, opnemen, uitbrengen. Dus het is een hele van productieteam. Ja, maar het leeft dus wel. Want de Jouwer, we kennen de Jouwer toch als een aardige kweekvijver van fantastische bands en muzikanten en jonge meisken. Dat libbert nog steeds wel, hè? Ja, zeker. Ja, we hebben wat daar aan was ik. Hè. Dat is, we zijn wel wat hard natuurlijk, maar stiekem rent dat lekker terug. Ja. Goeie ideeën. Dus dat komt zeker meer nog. Ja. Nou, goed James Haven. We gaan ze gerne. Ja, want praten over muziek is leuk. Daarna luisteren is nog leuker. Bissen, live in Noorderwien, Waterveld. The number you are calling, 878 600, has been changed. The new number is area code 807-9.
Ik was weer aardig. Gewoon instrumentale muziek van Waterveld. Ja, de Jouwer. 8501 in die studio centraal. En het is wel aardig trouwens. We gaan aan een optreden van de man die Nijs besteedt en zijn band. Maar die had net als mij, Sjoerd van Kam, nog nooit boeten naartoe voor om te spelen. Bij deze bezetting hebben wij nog nooit boeten over om te spelen. Het is een primeur, maar dan weer een primeur van een primeur dus. Dit is een primeur en direct op de nationale omroep, nou? Ja, wie hem weer een voortverhoord verneemt. Ja, precies, ja. Dat is de bedoeling. Uiteindelijk wel alleen maar wie is de man mij aan. Dus. En dit is de start, hè? Hier begint het, ja. Oh, dat wist ik net. Goed, stel je mee voor. Je bent Oleander Roots. Waar komt die naam bij eigenlijk? Die naam, dat is ik moet even oors beginnen. Klaas en Mark. Klaas, ja. Mark, die ken ik wel al jaren. Mario en ik ken elkaar ook al jaren. Maar die twee setjes komen ik nog net. En dus wij hier een heel veel soorten vertellen van waar bist we eigenlijk en wat houdt hij bezig. Dus we hebben enorme praatsessies gewoon over het leven en hoe waar we binnen. En aldoende kwam er, op een gegeven moment moest ik een band, we moesten op een poster. We spelen binnenkort op Inside Out, Santje in juni op de Jouwer. Ga ik dat ik maar eens zijn. Ja. Dus er moest een bandnaam op de poster. Dus dan hebben we wat aan het associëren geweest. En zo. Qua muziek iets definieert of game gewoon staan en je hem zo wel weet je hem uitkomen, want je hem gaat wel echt al maken nummers, zeg maar. Je hem gaat nummers ekskreun. Ja. Is dat vanuit een idee gebeurd? Nou, dat is Klaas en ik ben eigenlijk thuis altijd bezig met verskeskroen. Dus we brengen allebei dingen in en die gaan we in de oefening verder uitwerken totdat het een versie is waarvan wij denken van ja, dit is oké. En we bent natuurlijk krijgt een hier bezig, dus het maakt zich nog vormen, denk ik. Hè? Wat we hier, dat is wat we hier. En op een gegeven moment is het naar een bepaalde richting screwen, denk ik. Dat gebeurt uiteindelijk ik word, denk ik. Dus, maar ja, dat is nu nog een beetje Bambi on ice, zeg maar, wat dat betreft. Ja. Zoekende, ja. Ik ga even naar, want dat lijkt me dan wel leuk, want je speelt natuurlijk al hier en toch weer even iets nijs oppikken. Dat jou ook wel weer energie, denk ik. Hè? Ja, zeker. Nou ja, Marcus mijn maat, ik speel al 34 jaar met hem in bands is en dit kwam op uw spaat. En, maar ja, als ze nog een nieuwe band beginnen, is leuk, hè? Ja, natuurlijk. Ja, dat is alles het mooiste. Het krijgt naar energie van. Oh. Ja. Nou ja, en wat hij komt, het is wat een beetje zoekende, hè? De stijl, wat was mijn nummers, welke kant was het op? Mooi, wel, dus ik net vastlezen ergens op. Hè? Meestal vragen dan vaak wat is je stijl en wat, maar dan wist ik in een hoekje druk. Dat willen we net. We willen de vrijheid om te doen wat bij ons past. Wel lekker spelen. Ja, zo is het. Ja. Nou goed, en de protte praten, dus de sfeer zit het wel goed. Ja, een bakje thee erbij in oefenrom te. Ja, dat al leeft iets werk, bakje thee. Ja, we zijn allemaal 50 plus. Dus. Ja. Nee, dan geef je een thee. Ja, zo is het, ja. Ja, ik maak het toch even vreemd. Wat kan je hem op? Je moet spelen dus? Ja, we willen spelen en we willen mooie muziek maken. Maar ik opnemen en dat soort dingen? Ja, we zijn al aan het opnemen, West. In de 8501 studio. Johan Jager, die mixt dat en die produceert dat. Dus we hebben ook 2 nummers zo goed als clear. Dan mogen we nog even wat laatste dingetjes in de mix en dan uitbrengen. En dan mogen we de boer op. En dat wist hoe dat. We beginnen op 0. Dus dat is ik ook. Hij staat nog met 12 voor. Oh, we staan nog met 12 voor. Ja, je mag nog spelen. Ja. Nee, jongens, je staat met 12 voor. Eigenwijs, hè? Goed, dat maak ik wel een beetje. Even 8501 Indie. Het valt alleen, het is een beetje special bij Noorderwind. Ik vind het heel leuk om de Jouwer en je organisatie een beetje naar voren te hellen. Ja. Is dat leuk? Die synergie van die produceert, die steekt je misschien om mijn oren inspiratie bij oren, dat groepsgevoel? Ja, dat is het. En dat is natuurlijk, het is gewoon een hele enthousiaste club mensen. Er is elke jongen wat er doen. Oerdij zit er van alles te doen. En gitaarlessen en dat soort dingen. Dus er gebeurt van alles. Meestal ben ik nieuwsgierig naar mijn koren. Dan komen we bij mijn koren op repetities en dat soort dingen. Of we gaan eens even met elkaar samenwerken. En goed, dat wij dan opnemen willen, dat doen we dan derde week. En dan vregen we Johan dat hij het begeleiden wil. En, dus het is een soort familie of zo. Dus het is hartstikke leuk. En grappig dat in zo'n plak, de Jouwer, dat er zo'n enorme historie-act leidt intussen. Hoe een popgeschiedenis met leuke bands. Ja. Hey, je hebben we dan Brückenbauer, bestel ik alweer hier. Daarvoor Girls on Top, maar ja, de Serenes, kun je het al je weer opnemen. Hè? Wonderlijk hoe dat daar is zo'n organisatie denk ik wel belangrijk in. Hè? Ja. De koffie. En het wetter en de koffie. Dat is natuurlijk heel wichtig op een Jouwer. Dus, het roept er altijd wel een koffie. Ja, precies. Dus, en dat is ik verbindend. Koffie is verbindend. Ja. Dus
Wat een lulverhaal, jongen. Hoor op. Nee, maar het is ja, wie dat, die club bestaat al jaren. En ik koer Bert nog wel. Wij kwamen in een bepaald voetbalstadion wel nog steeds. En dat moest hier overzichtig wezen. Maar 50 kilometer verderop is dat. ja. En maar goed, dus wij speelden vroeger bij bandjes wel bij elkaar op festivals. Er kwam Wertje in en toen heb ik mijn Bertus wat dienen en zo ben ik een beetje in ieder geval in die 8501 in die scene rekken. En dat Veel vertrouwd, denk ik. het veel vertrouwd, zeker. Ja. Nou, het viel vertrouwd om meer in de studio te hebben. Maar ja, nou het vertrouwde speel je nog. Het begint nou luisteren. Want zij doen het live in Noorderwien. Oleanne Roots. Tell me where the hell will we go next? I would like to know what to expect. Stand in silence, fear no, don't deny. Fuck me up with your routinely lies. Tell me where the hell will we go next? Tell me where the hell will we go next?
Hours pass by and a city silhouette appears as a backdrop. Cars move on and against better judgment I am waiting. All these cars, I am sure you are in one of them, focused on the road. Hours pass by and I am focused on the rear lights and a firefly. The fireflies, the white light. Fireflies, the white lights. The fireflies, the white lights. Days pass by without a spoken word, but I've so much to say. Avoiding conflicts, another sudden death, another day goes by and a fireflies, the white light. The fireflies, the white lights. The fireflies, the white light. Truth is covered up, brewing till it's weightless. Between the days, in between the nights, the years pass by. Fireflies, the white lights. The fireflies, the white lights. The fireflies, the white lights. What's left of the rain is spots, they seem nearest to me. We jump on the moon to the stars, though we're not aspired to get this far. And the river flows, and the river flows. And the river flows, and the river flows. I see people at the Trapney station waiting for beloved ones. Let's dream their dreams come true today. Let's influence their situation.
Oleander Roots, wie dat? De band van de Jouwers. Ja, God, die zit er nog even bij. 8501 Indie, hartstikke leuke organisatie. En voor het leuk, Joert is even een soort jousterdij ervan te meiden. Net helemaal, want op de bank zit Esther de Jong. En Esther de Jong had Nijweken een hartstikke mooi feestje. Want dan komt haar eerste full-length album uit, zit ik er maar even bij. En dat nog op een roemrucht label, Excelsior namelijk. Esther, mooi dat je er bent. Van de mensen die het hele verhaal willen van het album. Er komt van de week nog een urenlang een special oerdij. Er komt ook nog met de banddel. Maar we moeten toch even aandacht... Ja, let hem even zien trouwens, alvast, dat is het worst. Even overleven. Ja. Mijn album, eindelijk. Mijn debuutalbum. Wat is dit voor project voor jou? Als je het even beschrijven maar zien hoe lang is er mee bezig geweest bent en met welk idee is het opzet hast? Nou, sinds corona, eigenlijk daarvoor al, alleen toen corona er echt inhakte en mijn EP-presentatie, EP is een kort album, zeg maar, steeds werd opgeschoven, dacht ik, nou laat het live spelen maar even zitten, want ik kon er niet meer tegen. Dus 2020 ben ik echt serieus er weer mee bezig gegaan en geschreven. Dus nu is het 2023. Ja, dus we hebben ongeveer 1,5 jaar opgenomen en gemixt. En de vormgeving kwam nog. Jelle heeft het vormgegeven, Jelle van Gosliga. En daar zat ook een half jaar, 3/4 jaar in. Dus er zit heel wat voeten in de aarde voor het album, zeg maar. Ja, kist er dan nog wat in je geheel van mij? Het is wel een full-length album, hè? Dus het ene noem ik wel van 2 jaar verlien wijzen en de oren wat nijers is maar. Ja, klopt. Nou voor mij vind ik het wel logisch allemaal. Dus ik weet niet of iedereen dat vindt, maar ik merk dat mijn stem toch wel bindt en verbindt. En ik heb ook wel Esker van der Werken heeft dan veel gearrangeerd. Die heeft ook wel gezorgd dat een aantal liedjes wat dezelfde elementen hebben, zodat het ook wat meer bij elkaar past. Er zitten ook strijkers in, niet live overigens, maar wel op het album. Maar ja, ik denk, ik zou zeggen, je moet het zelf maar beoordelen. Maar ik vind het in elk geval allemaal in het verlengde van elkaar liggen. Ja. Het album, ik moet de zin trouwens, komt uit bij het Excelsior label. Ja. Wat viel ervan? Wat merkst je ervan? Wat is er oors van die woorden als de gearworking bij zo'n label opstart hast? Überhaupt, er zit zo'n heel team achter. Dus ik heb ook nu wat interviews gegeven. Want zij sturen zo'n heel persbericht uit. Dus het Nederlands Dagblad is bijvoorbeeld ook bij me gekomen. Nou, zelf zou ik daar denk ik niet zo snel bij komen. Dus hun netwerk is vrij groot. Ik voel me er zelf heel fijn bij. Dat het was een beetje mijn droomlabel. Dus... ik weet nu even het woord niet, maar ik voel me een soort gevalideerd of zo. Als artiest dat ik daar dan nu een album mag uitbrengen. En iemand zei ook, het is wel echt een gedurfd project, ook voor Excelsior, om zo'n album uit te brengen. Omdat het echt best wel eerlijk is. En wat ik zelf ook wel denk, is mij ook nu verteld. Want het is best wel... God, wat is het woord daarvoor? Ik schrijf Nederlandse dagboekmuziek, maar het is gewoon wel even een serieus moeilijk project. Ja, dit is net een lichtgewicht popplaatje. Nee, zeker niet. Nee, dus, het wordt zwier, ook weer net over verbinden, want dat is natuurlijk voor iedereen weer persoonlijk. Maar het is wel een serieuze plaat, met serieuze noemers, toch? Ja. Ik ben niet degene die de happy muziek moet maken. Dat ben ik niet. Dus ik ben heel blij met hoe het geworden is. Maar inderdaad, het is wel echt luistermuziek. Je moet er wel echt even voor zitten, denk ik. Bij het optreden 9 juni moet je staan. Maar het is wel echt eventjes zitten luisteren, denk ik. Maar super trots, denk ik, of net? Ja, echt heel trots. Ik ben super blij. Ik kan het album zelf altijd luisteren. Dus ik vind het heel fijn. We kennen die singer-songwriter, maar we moeten even benadrukken. En dat ligt na week in deze Noorderwind-studio zien. Maar, en daarom zit je eigenlijk bij de presentatie. Want daar ben we dan correct te let mee om daar nog even reclame voor te maken. Maar haast gewoon een band bij die. En de spelers echt als een band, hè, wat dat betreft. Ja, dat klopt. Ik probeer die overstap inderdaad nu echt te maken. Alleen ik ben sinds 2011 als solomuzikant bezig. Dus ik snap ook dat mensen dat dan blijven zien. Alleen het is wel echt de bedoeling om vooral dit album, maar Esther de Jong zelf ook even als band nu neer te zetten.
Want ik voel me daar nu in elk geval heel prettig bij. Want ik kan echt een ander geluid neerzetten dan dat ik in mijn eentje kan doen. Dus het is allemaal wat voller en wat diepgaander, vind ik zelf dan. Wat interessanter om naar te luisteren, denk ik. Maakt prachtige muziek. En daar heb ik nooit een keer kut. Album, ik ga nog net alles uit, maar Wakker van Jet weer fantastisch. Daar ben ik al singles van u. Daar geven we aan een clip van draaien. Zit ik er maar even bij. Maar eerst maar even toch naar die presentatie. Want de volgende aflevering van Noorderwien is dan correct al let om daar nog even reclame voor te maken. Ja. Dus ga je gang. Waar is het? Hoe laat is het? Kost het iets om er binnen te komen? Et cetera. Wanneer is het feestje? Het feestje is 9 juni. Dus volgende week vrijdag. Komende vrijdag in Neushoorn. Deuren gaan open om 8. Het begint om 8:45. Kaartje kost €12. En we spelen de hele plaat en nog twee extra nummers. Dus het is een volle avond. Ja. We draaien als laatste de clip. Ja. Kun je iets vertellen hoe het maakproces ervan? We gaan Verspeelde Tijd kijken. Gemaakt door Tim Zijstra. Zeer blij mee. Verspeelde Tijd, het liedje gaat over... gedachten die er allemaal even uit moeten. En een soort hersenspinsel. En de clip is meer gebaseerd op de titel Verspeelde Tijd. Dus we dachten, wat zien wij nou als verspeelde tijd? En hoe kunnen we dat even een tandje erger maken? Dus nu ik toch de mogelijkheid heb om even te bedanken... ik wil Eco Plaza Leeuwarden heel graag bedanken dat we daar mochten filmen. En Salon de Spiegel ook. Die zijn allemaal heel lief geweest om zo mee te werken. Maar de titel Verspeelde Tijd wordt in de clip een beetje uitgekleed, zeg maar. Het leidt zichzelf uit. Let nog één keer het album even zien als het was, want daar best wel hartstikke grutskop. En dan kan ik me voorstellen. Even overleven. Albumpresentatie nogmaals in Neushoorn. Nijweke Vreed, wees erbij. We beginnen de clip draaien, Verspeelde Tijd. Dat hier Esther ook al even zijn. Dankjewel voor die komst. Succes alvast. Yes, dank je. En ik zeg alvast, dit wie Noorderwien. Bedankt voor het zien en bedankt voor het hartje in ieder geval. Nijweke, ben we er dus weer. En dit is Esther de Jong bij Verspeelde Tijd. Mijn gedachten zijn overal, niet vast te pinnen. Mijn gedachten zijn overal, niet aan beginnen, begin niet aan mij. Ik ben verspeelde tijd, ik weet niet waar ik ben. Ik spring van hier naar daar. Ik weet niet waar ik ben. Ik sta en ik staar. Ik staar naar mijn leven. En het duurt maar even. Of ik ben afgeleid. Maar geef me de tijd en de ruimte om mezelf te kunnen zijn. En te zijn wie ik ken. Ik herken mezelf niet meer. Om te zijn wie ik ben. En dan ben ik er weer. Maar ik raak mij steeds kwijt. In iets van eenzaamheid. Dat ik ben vergeten. En nooit wordt begrepen. Maar niet eens door mezelf. Dus hoe moet ik nou weten hoe te leven? Te leven met iedereen. Hoe te leven? Te leven in het algemeen. Want er zijn veel te veel mensen. Met veel te veel regels. En hoe langer je leeft, des te meer gevallen steken. De weg zo die gaat, bergafwaarts. En hier blijf ik steken. Mijn gedachten zijn overal, niet vast te pinnen. Mijn gedachten zijn overal.
stilte.